Windpark De Groene Delta is gebouwd op de mooiste energietransitielocatie van Nederland. Op het terrein van de oude kolencentrale verrijzen verschillende nieuwe duurzame projecten, zoals zon en wind. Na het verkrijgen van onder andere de vergunningen en het ondertekenen van de bouwcontracten zijn we gestart met de bouwfase. De twee windturbines leveren voldoende elektriciteit voor circa 6000 huishoudens. Hierbij hebben we goed geluisterd naar de zorgen uit de omgeving. Zo zullen bijvoorbeeld de windturbines geen slagschaduw op woningen produceren. Op de turbinebladen zijn een soort haaientanden aangebracht om de kans op geluidsoverlast voor de omgeving te minimaliseren. Door het aanbieden van deze elektriciteit helpen we ook onze klanten te verduurzamen.